Maar als ik praat dat ik 24 jaar bij de gemeente ben? Ja, ik stel wat vragen. En dan komt het wel langs. Gewoon een antwoord, Jan, en er niks bij betekenen. Maar waar zitten we hier al, hè? Hetzeekerk, Tiezeekerk en Bokkeekerk. En Koenekerk. En de huid. Dat is de huid. Koenekerk, dat is de huid. Ja. In 1934 geboren, ik ben 29 juli, ben ik Jerry. Dan ben ik 88. Zo. Ja. Jo ben je hier nog maar jouw zwang. 12. Ja. En de tweede is even op visite. Ja. Maar hoe gaat dat met die man? Het gaat goed. Ja, luisteren ze nog een beetje naar huid? Ja. Nou, Soms wel. soms wel, soms net. Oh. Ik denk dat dat een goed antwoord wezen zal. Nee, maar ik jammer nog al meer, ze moeten al meer werk doen, hè. Ze hebben een heel vrij leven. Ik nog wel uit de hand waai. En een wasmachine, dat gaat hij nog worden. Daar ben ik achterwaarts hebt. Ja, ik ben de man van de wasmachine. Ah. Ja. De huishouden en eten sieren, dat doe ik zelf ook. Alles. Dat doet de man net? Nee. Nee? Op het werk. Nee, maar die komt dan van zijn werk. Nou, hij heeft zijn eten al klaar. Nee. En ik eet de middags. Jalve tolven. En hij komt jongens, dan krijgt hij dat eten. Dat moet je kapot klaar. Wanneer ik het wilde van zoeken, dan is hij al bezig geweest. Dus je krijg ik net de mogelijkheid Hij om het komt- zelf te maken. Maar kist het wel? Ik ken het wel, ik doe dus te weinig. Ja, dat is misschien nog wel weer een beetje jammer, maar toch. Nee, het is mijn schuld, hè. Dan ga ik er wel niet. Ja. Sa- En kan huid een beetje sieren? Die kan zeker goed eten maken. Ja, daar hoeft de mensheid geen zorgen over te maken. Ja, dat wist je wel. Hij trouwt en ik ruim. Die en Botten die ben altijd fut, maar ik ben echt een huismus. Ja? Ja, Een kluizenaar. zijn we het dik neemt, ja. Ja, kluizenaar, Ja. Deze twee hebben echt dat ze van die oude man hebben. En dan heb ik het karakter dat ik van mijn mem heb. Want die werkt altijd wel vaak verdienen, maar ik wil op de achtergrond. Zo dat heb ik dan ik. Maar ja, vaak heb ik de bekken hier, dus ik kan ook niet zeggen van ik ben helemaal op de achtergrond. Dat kan ik dan ik ben het hier nooit zien. Lijkt je maar snel, hè? Maar je hebt al geen vriendin? Nee. Nee, Ik denk dat waarschijnlijk dit de eindstreep van de familie Eikerk is. Ja? Ja, nee, ik blijf lekker alleen omdat ik het te droog heb met mijn hobby's. Ik ben altijd vet. Ja. Geeft iets voor vrouwen? Geen vrouw die om mijn holen die soort van wanneer bloos dat is. Dat heb ik net. Hoe lang is jouw vrouw al verstoord? Zo'n 20 jaar. 28. 28. 28 jaar al? Ja. En zo lang run je al de huishouding? Ja, ik wil 28 jaar de huishouden. Ja, heb je wat een vervelend punt? Ja, we hield ik net verwachten. Maar hij schiet, ik krijg 2 weken in fut. Hij krijgt pensioen. Ja. Ja, mooi vrije tijd. Maar ja, dat ging dus oer. Ja. Ja, heb je een huddeklap voor u? En ik mis haar altijd na, dus staan we op foto daar. Doe winst in? In Stentnik werk ik bij Holiday Ice. Dat is een ijsko-makkerij in een hoorntje of een cupje of op een stokje. We was hier net bij Hyde en in Leverbroekers. Nou, nou nee, ik denk dat dat net meer werkt, nee. Nee, hè? Nee. Ik denk het niet. Dus het is lekker op die cels. Ja, ik ben lekker op mezelf en vind het best. Ja. En Dodo? Ik ben in Drachten aan het werk. Ik ben bij Dasgras Automaterialen aan het werk ben. En ik breng spul bij de garages. Dus dat is ik alweer feest. Ja.
Zo, heel mooi hè? Ja, en ben je ook nog een soort paard met de scooter? Ja, zeker, ik kan overal heen. Ik ben paard door die scooter. Oh, ja, de man net, de zwan net. Nee, die man die zit er net op, nee man, nee. Die viel er niks voor. Waar ik van viel die man net voor je. Ik vind het fantastisch, je wilde hier op foto zetten. Ik ben heel weinig thuis. Ja, hoe komt dat? Nou, in ieder geval werk ik Ja, wat was dan? in Snits bij Empatec, metaalmagazijn. Nou, al heel leuke hobby's. Kermis. Ik ben een soort naar de bingo's. Nog wel eens orgelspelen. Hoe bij dat orgel, van vroeger, ja. Bij een boer. Wie ik een hier 5, 6. Ramel ik al op die toets nou. En zij dat uitgroeid had. Een tjerkertje in spelen toen ik 12 weer. En dat doe ik nog.